Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. I smoke sometimes, and I don't even know why. Guess it's true what they say, yeah, that life is hard. Yeah, I know it's rough. I remember what you say, yeah. It's a part of life, and I don't even know why. 'Cause I know I'm not alright, and it's not fair, the loss we share. But I know it's a part of life. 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 It's a part of Goeie, en welkom bij Noordwien. Joert weer vanuit het Omroep Friesland Café met een bijzonder gasten. Ze is in de 20, zangeres, maakt haar eigen muziek, volgt een opleiding aan de Academie van Popcultuur. En ze heeft een prachtige EP uit, dat we in Noordwien al regelmatig wat van draait hebben. Joert ook overigens, de iepen van het programma geven mij Part of Life. Ik had het oer Metoxie. In ieder geval is dat de artiestennaam van Femke Kuper. En zij zit hier rond tafel, komt uit best een liefhebber, toch? Of net? Ja, zeker. Ja. Viel je een stetje of net? Ja, wel redelijk. Redelijk. Ja, het is voor mij wel dubbel, want mijn vader woont ook in het dorp. Dus ik heb ook wel een beetje dat dorpse wel. Het is een beetje 50-50. Een beetje 50-50, ja. Zo zou ik het wel zeggen. Ik vreet altijd meestal maar naar Condij. Hoe is het? Ja, goed. Ja, wel redelijk veel op de planning staan, maar ja, wel relaxed. Gaat Drok? Ja, dat wel. Klopt. Met, Waar vooral mij? ja, vooral met school en ook ja, nieuwe plannen voor muziek. Dus ja, en ook optredens wel. Dus ja, die dingen wel. Hoe is het ooit begonnen met de muziek? Hoe het bij mij begonnen is. Hoe plaatje luisteren, old school? Ja, de beste van de generatie is meer streaming natuurlijk, denk ik. Hè, of net? Ja, klopt. Ja, inderdaad. Ja, vroeger was het heel erg YouTube en dat soort dingen. Wie dat de plak verdijk om nieuwe muziek te ontdekken? Ja, klopt. Dat was wel voornamelijk zo. En ja, ook wel via, vooral als vrienden of zo, of mensen op school een nummer hadden, was het wel vaak van, oh, welk nummer is dat? En ja, zo ging dat wel een beetje. Ja. Wat er tussen muziek draait? Door de ouders? Ja. Mijn moeder die vond het wel heel erg leuk om nou ja, via de boxen zeg maar, muziek op te zetten. Dat was dan voornamelijk popmuziek. Gewone popmuziek? Ja, dat vond ze wel echt heel erg leuk. Daar ging ze ook wel meezingen en zo. Dat vond ik ook wel heel leuk. En ja, mijn vader die had wel voornamelijk muziek in de auto, zeg maar. Via Bluetooth deed hij dat wel op. En ja, dan luisterden we daar ook wel naar. Ja, en gewoon popmuziek of hij weer wat een smaak? Nee, hij had wel een andere smaak. Hij was ook wel van de oldschool muziek. En, op gitaren? Ja, klopt. Van Prince en Kansas vond hij bijvoorbeeld ook wel heel tof. Of The Doors. Maar ik vond het ook wel heel erg tof dat hij ook wel heel erg modern was, zeg maar.
bijvoorbeeld de oudere muziek van Tiesto of Armin van Buuren vond hij ook wel heel tof om te luisteren. Dus ja, zo'n beetje. Je bent muzikant en dus schroeft je eigen muziek, de makkelijkste track. Een hoog doe-het-jezelf gehalte, had ik het idee, of net? Ja, wel redelijk. In ieder geval wel met schrijven en arrangeren en dat soort dingen. Maar echt het produceren, dat is nog niet, dat lukt mij nog niet zelf. Nee, daar had het meeste voor, zeg maar. Ja, precies. Klopt, ja. Komen we straks nog wijdwijdig hoe te spreken. Maar kiest op een of andere manier de smaak van die nol? Dus waarom jij in je eigen muziek zien worden? Of is dat dit er wel echt los van? Oeh, dat is wel een goede vraag. Ja, misschien wel een beetje. Maar het staat ook wel weer heel erg los van. Ik vind zelf wel... de muziek die zij luisterde vond ik ook heel vet. En nog steeds vind ik dat heel vet. Maar ik heb toch wel ook wel weer een andere muzieksmaak of zo. Ja. Ja, dan mag ik zeggen, du bent meer van een echte generatiekloof. Ieder haast net meer, hè? Had ik het idee, hoor. Ik kom een beetje te tijd dat de muziek weer een soort verzet is in die generatie. Hè? Zo ja. Nee, dat... Nee, maar dat is wel grappig, dat verschil. Dat hast toen met die generatie... Is dat er net zo bord, denk ik, hè? Nee, misschien... Nee, ik denk het zo. 1, 2, 3 denk ik het ook niet, nee. Nee. Wat heeft er bijvoorbeeld leeftijd genomen die zich heel wat los wrakselen moesten van hun cultuur thuis? Of dat speelt het eigenlijk net zo bord, hè? Nee, dat valt wel mee. Ja, je had wel bijvoorbeeld heel veel hardstyle of zo. Maar ik heb niet echt het idee dat het per se was van voor een statement heel erg of zo. Nee. Dus dat niet. Nee. Ik vind het heel grappig dat verschil. Ik bedoel, het is hoe generaties verschillen kunnen van elkaar in dat opzicht. Hè? Ja, precies. Want hoe was dat vroeger dan? Nou ja, er zit heel vaak de kerk en religie kwamen er al bij. En popmuziek, ja, dat was uit en boos eigenlijk. Hè? Oh, echt wel? Ja, dus Oké. er was een hele generatie die zich verzet sinds zijn ouders en die hele cultuur daaromheen. En het verzet in de popmuziek eigenlijk. Ja, zo. Het was wat meer Dus constructief. het weer een soort rebel. Oh ja. Sfeer van ik ga lekker een metal of rock opzetten. Of ik ben punker of ik doe iets anders. Door gekke t-shirten om. Oh ja. Om maar om zich los te vechten van die tijd. Weet je wel? Ja, precies. Ja. Oh, wel heel cool, vind ik dan. Ja, maar wat ik heel grappig vind is dat bij de nieuwere generaties, en daar juist ook bij, dat volle minder speelt. Hè? Ja, precies. Maar ik denk dat het misschien ook wel mooi is dat dat juist er nu, zeg maar, in die zin minder is of zo. Dat is meer in harmonie, denk ik. Ja, precies. Wat Ja. gaat die ouders, vinden ze het leuk of had ik wel eens kritiek op die muziek gewoon? Nee, kritiek niet, zeg maar, in de zin van, goh, dat is echt helemaal niks of zo. Nee, dat niet. Zeker tegenovergestelde juist dat het wel heel... mijn vader is echt wel heel, hoe zeg je dat? Heel supportive. Dat hij me wel heel erg steunt daarin en ook gewoon wel feedback geeft. Ook al is het misschien niet helemaal specifiek zijn muzieksmaak zelf, vindt hij het wel mooi. En wat ik zei, dat hij ook feedback geeft. Ja. En vind je het dan ook helemaal te gek dat toen er een academie voor popcultuur is? Ja, dat zeker. Hij moest er wel volgens mij eerst een beetje aan wennen. Maar hij heeft wel echt zoiets van dat hij het wel heel tof vindt. En dat hij ook echt zoiets heeft van dat is echt wel, dat moet je echt wel doen. Ja. Dus daar ben ik ook echt heel blij mee. Dat, zeker. Ze is niet lijst hier. Die heb ik straks nog horen praten. We praten eerst nog even over die... Du hast die een EP uitgebracht. We draaien Part of Life. Mm-hmm. Zit daar nog een verhaal achter dat nummer? Ja, Part of Life, dat... zeker. Dat heeft voor mij wel veel betekenis. Omdat het echt wel... Het omschrijft, zeg maar, verlies. En ook... een beetje hoe ik het zelf schrijf van de weg ernaartoe en hoe je dat dan accepteert en zo. Zeg maar een beetje de worsteling die ik zelf daarmee heb gehad. Dus zo zou ik Part of Life omschrijven, ja. Weet je nog hoe het skreun hast? Hoe... Kun je best wel alleen de nummers? Of ik ze alleen schrijf? Ja, zit je achter een piano of mijn gitaar? Ik zit meestal achter mijn piano. Soms heb ik ook wel eens van tevoren dat ik zinnen in mijn hoofd heb. Of
woorden en dan schrijf ik ze wel op. Maar meestal is het echt dat ik achter mijn piano zit en dan zit ik zo een beetje te zoeken naar akkoorden. En dan komt de tekst wel. En dat werk ik dan gewoon zo weer uit later. Oké. Ja. We beginnen naar de volgende plaat. Priestess. Lay Down, heet het nummer. Wat is dit precies? Priestess? Is dit een echte smaak van deze? Het genre wel, ja. Dat is wel echt iets wat ik heel tof vind. En vroeger ook heel erg leuk vond. En, Dit is iets meer mijn gitaar, hè? Want ik ken die nog niet van, het is redelijk gedragen muziek. Maar inderdaad, symfonische klanken erin, een piano en wat langgerekte toon. Daar krijgen we straks ook nog meer van, want we draaien nog meer van die EP vandaag. Maar dit is lekker to the point, hè? Ja, zeker. Klopt. Dat vind ik ook echt heel mooi. En inderdaad, het gitaarspel in het nummer vind ik ook echt... dat is gewoon geweldig. En dit spelen ze thuis? Of best wel eens Hinderwest live? Of? Nee, helaas niet. Maar ja, ik speel het gewoon thuis of in de auto, onderweg. Vind ik het echt fijn om te luisteren, ja. Lekker. Priestess en Lay Down. De kaart van mijn gast van Hewitt. Artiestennaam is May Toxie. Achternaam is Femke Kuipers. Komt hier uit Ljouwerdijk. Volgt een opleiding hier ook in de stad. Academie voor Popcultuur. Vader Simmer hier was even hoe haar muziek en haar EP praten. Ik zei is het nog clear best of wat verder best. Als wat concrete plan komt dan voor alles waarom. Voor mij hield ze bij de nieuwe generatie muzikanten. Waar ik word hier net al te volle zenuwachtig. Maar wel een beetje wat van verwacht je. Want ik vind die nummers hartstikke mooi. Het klinkt altijd zo pretentieus. Dus we verwachten iets van die. Maar ik vind het hartstikke goed op een paard best. Toch even deze muziek. Het is een lekkere vlotte gitaarmuziek. Een beetje hier aan zantig viel. Daar komt toen net uit die tijd. Maar ze is een product op YouTube, Spotify om uit jerdere periodes muziek te luisteren? Of waar is dat toevallig te zien hoe? Best er net zo bord mee bezig? Ja, soms wel hoor. Ik heb wel... vooral op Spotify heb ik gewoon een lijst. En die is inmiddels echt heel lang? Heel lang. Er zit van alles tussen, ja. Van muziek die ik vroeger heel vet vond. En muziek die ik ook nu leuk vind. Dus dat gaat allemaal wel een beetje door elkaar. Ja, dan maak ik zelf heel vrij sfeervolle gedragen muziek. Dit is alweer gewoon wat concretere gitaargeluid. Dat zei ik wat door die smaak, dat het eigenlijk heel breed is. Dat zou ik wel zo zeggen. Ja, klopt. Ik vind veel genres vind ik echt wel heel leuk. En kan ik ook echt wel waarderen, zeg maar. En net zoals dit, ja, dat is gewoon heerlijk om naar te luisteren soms. Bist een concertgonger trouwens? Of doe je lekker luisteren? Toch? Ja, tegenwoordig ben ik wel meer een concertganger, ja. Wie het net zo? Nee. Vroeger was ik echt wel een beetje wat meer in mijn eigen bubbel. Gewoon oordopjes, muziek luisteren. Lekker de puber uitheen. Ja, precies. En nu, ik ken ook... mijn laatste concert was van Marina. Van Marina and the Diamonds. En dat vond ik zo leuk. Dat is toch wel heel wat anders dan zelf muziek luisteren. Zeg maar die hele ervaring dan. Dat vind ik echt wel heel cool. Wat had je er ter zet om zelf muziek te maken zien? Wat mij ertoe heeft gezet. Ik denk voornamelijk... ik vond het sowieso altijd echt heel erg leuk. Muziek en sowieso het luisteren. En het maken ervan leek mij ook altijd wel heel mooi. Alleen vond ik het zelf wel een beetje eng of zo. Veel spannend. Dus op een gegeven moment had ik zoiets van... dat is niet voor mij of zo, niet voor mij weggelegd. Nee, een beetje ver van mijn bedshow. Ja, klopt. Dus en toen deed ik ook nog... op een gegeven moment deed ik ook een opleiding aan de NHL. En op dat moment was mijn moeder, die was ook ziek geworden. En toen... eenmaal ook na haar overlijden is echt wel een beetje een knop bij mij omgegaan. Of zo van het klinkt misschien heel cliché hoor, maar echt wel een beetje zo van het leven is wel echt kort. En, een soort wake-up call. Ja, zeker. Dat ik zoiets had van dit is
wel altijd iets wat ik heb willen doen en heel erg leuk vind. En dat ik zoiets had van ja, dan moet ik dat ook gewoon doen. Ja, zoiets had ik dat. Dus dat heeft mij er wel echt toegezet. Ja. Maar wel een life changer dus. Ja, ik kan me voorstellen dat die mem ziek raakt. Ja, Ik klopt. bedoel, dat is nooit leuk, al ben je 90, maar op jonge leeftijd is dat heel heftig, liep het mij, of niet? Ja, dat was het zeker wel. Ja, klopt. Ja, ik was 19, dus ik was vet jong. Ja, ik ben nog steeds jong. Maar Je vergelijkt met mij is het absoluut jong. Nee, dat is helemaal duidelijk, ja. Maar goed, wel op een hele kwetsbare periode, kan ik me voorstellen. Een jongetje, en dan zit eigenlijk nog wat in die puberteit, neem ik aan. ja, zeker. Ja, Het leven zit alle kanten op. Dan is vaak wel een rustig, thuisadres nodig, kan ik me voorstellen. ja, zeker, klopt. Dus dat was wel, een heftige periode van mijn leven geweest. Ja, klopt. Welke opleiding die is het eigenlijk eerst? Ik deed, ik heb, sowieso heb ik juridisch medewerker gedaan. Aan het mbo, die heb ik ook afgemaakt. En toen, daarna heb ik European Studies gedaan op de NL. Ja. Maar welk idee? Hier is er iets concreets in de holen? Was het woest? Ja, ik vond sowieso rechten heel interessant. Vind ik het nog steeds. En het internationale sprak mij gewoon heel erg aan. Ook nog steeds. Maar meer de reizigerskant? Of zei ik, ik wil wel de diplomatie in? Of Ja, bijvoorbeeld. bij de EU werk je wel, ik zeg maar wat? Of? Dat leek mij ook wel heel cool. Maar het voornaamste reden was toch wel het internationale recht. Dat ik dat heel interessant vond. Inderdaad, hoe werkt dat de rechten in Europa en dat soort dingen. Dat leek me heel erg tof. Ja. Maar op mbo al een soort... Wat houdt dat dan in, zo'n juridische opleiding? Ben je dan ook al echt met het recht zelf bezig? Ja, dat zeker. Want een rechtsstudie is heel goed imago van universitair vaak, hè? Laten we eerlijk wezen. Ja, klopt. Dus, ik ken er net zo vaak mensen hoe dat op mbo ik ook ken, maar wat doe je dan? Is dat eigenlijk al heel droeg? Of? Ja, zeker. Ja, ik vond het ook wel echt een pittige opleiding. Ja, zeker. Die moest Hoop echt... met je neus in de boeken dus. Ja, je moest ook gewoon de wetboeken aanschaffen. En ook wel stukken lezen van bijvoorbeeld rechtszaken die waren geweest. En dan moest je dat lezen. Dat was al best wel heel droog, ja. Maar dat is het helle dus. Ja, klopt. Ja. Ja, Dus eigenlijk weer de bedoeling om daar in verder te gaan. ja klopt. Ja. Wat is recht dan? Van, dat een soort rechtvaardigheidsgevoel wat daar nou mij speelt? Of is het gewoon uitziekje van hoe iets zit? Dat Ja. in detail eigenlijk. Ja, beide. Sowieso, ja, dat stukje rechtvaardigheid, dat zit wel heel erg in mij inderdaad. En ook, ik vind het gewoon interessant om dat uit te zoeken. Ja, hoe werkt dat? En wat is dan precies het recht, zeg maar zo. Ja. Dus nog mijn muziekdwaan en de academie. Maar was die daar nou wel eens mee dwaande? Of zei ze, nee, dat is afgesloten? Nee, op het moment hou ik me daar niet mee Ik in bezig. hobby Nee, dat niet. Misschien in de toekomst. Dat, Ja, sommigen vinden het ontzettend leuk. ja, bijvoorbeeld muziekrechten en zo. Dat lijkt me best interessant. Ja, maar om, hast je even stonden van hoe dat zit of net? Of was die daar nog in verdiepen? Daar moet ik me nog wel heel wat meer verdiepen, ja. Nou ja, dat is een heel complex verhaal natuurlijk. Hè. Met rechten van eigen nummers en distributie. Nou ja, neem het helemaal maar op. Hè. Contracten die is misschien tekens. Ja, zeker. En wat ik zelf ook wel interessant vind, bijvoorbeeld rechtszaken die er zijn van bands of muzikanten die zoiets hebben van, maar het lijkt heel erg op dat van mij. Of, Plagiaat, hè? ja, precies. Hoe dat dan zit en waar die grens dan bijvoorbeeld ligt. Ik vind het heel ingewikkeld. Hè. Ed Sheeran is nooit al 12 strijken om onklaagd. Oké, ja. Dan merk ik het weer om en dan denk ik, zeg het maar. Ik vind dat heel... Ja. Muziek liegt ik op elkaar. Ja, zeker. Dat is nou eenmaal ook gewoon zo. En dat kist ik heel moeilijk definiëren, liep het mij. Van ja, dat akkoord is van die. Ja, nee. Ja, nee, klopt. Dat, Maar toch, jat is jat, hè? Het is... Ja, dat wel. Zeker. Ja, ik denk dat er ook wel vind ik persoonlijk een groot verschil in zit, zeg maar, in een akkoordenschema of zo. Of dat je echt, wel opzettelijk kan horen dat iemand
gewoon... Het is soms heel duidelijk. Ja, precies. Ja, dat ik zo even... Oké. Ja, dit is wel heel erg gelijkenis. Maar hoe Ja. het echt precies zit met je eigen jochen wist nog net. Maar dan Nee. mag je nog een studie nemen. Dat is wel grappig, ja. Ja, Christian, hè? Ja, grappig. Maar had het wel ontdekt bij Spotify en dat soort dingen en YouTube. Want daar had je ook muziek op posten, als het ware. Dus, maar dan moest ik al je dingen vertekenen, denk ik. Hè? Of akkoord van jaar of zo wat heen. Ja, dat... ja. Levert me Spotify wat op voor jou als muzikant? Of is het puur een podium? Nee, het is op dit moment echt puur een podium. Ja, zeker. En dat is met YouTube ook net zo. En... Kist er nog zonder YouTube en Spotify als muzikant even? Hè? Even vanuit de... ik, Stel je voor, dus zei ze, ik wil er net op. Is dat ja... een nadeel? Hoeft niet per se zo te zijn. Ik denk dat het ook wel echt een beetje een soort van niche kan worden. En dan is het misschien wat kleiner. Maar ik denk wel dat dat zeker een ding kan zijn, ja. Ja, maar Sowieso. die hebt er ook gewoon bij, eigenlijk. Ja, dat wel, ja. Ja. Krijg je ook protte reacties via YouTube of Spotify? Dat verschilt. Van Spotify niet. Maar, weinig. Dat kan ook niet echt volgens mij. Maar op YouTube bijvoorbeeld wel. Ik vond het ook echt... dat vond ik echt leuk. Ik had... op een videoclip had ik een reactie van iemand die zei van... Ik weet niet meer precies. Het was iets in de richting van... Ja, ik... was aan het zoeken op Metoxy en voor wetenschap of iets in die richting. Maar toen kwam ik deze band tegen. Echt leuk. Toen dacht ik, oh leuk. Dat vond ik echt cool, ja. Nou Liz, ik vond het maar even uit. Wat is Metoxy eigenlijk? Ja, Komt Metoxy... in de wereld van de chemie uit Londen, volgens mij, toch of net? Hoe zit het eigenlijk? Ja, zeker. Het heeft verschillende betekenissen. Het is inderdaad in de chemie. Het is hoe zeg je dat? Een ingrediënt, een bestanddeel. Maar het heeft inderdaad wel meerdere betekenissen. En dat vind ik ook juist heel cool, dat ik er niet echt één ding of zo aan... Ja, precies. Dus er is net een reden. Dus hij zei, ik had Metoxy kiezen om die reden. Nee. Gewoon een mooie naam weer. Nou ja, het is wel ontstaan uit... van mijn favoriete parfumflesje. Was dat een ingrediënt? Ja, ga ik toch nog een mooi verhaal hier. Ja. Vertel. Nou ja, het was wel gewoon van mijn favoriete parfumflesje. En het was... Wat is de favoriete parfum trouwens? Dat mag we dan ook hebben. Moet je dan ook... Ja. Volgens mij... Nee, niks maar ja. Oh, nou ja, volgens mij was dat... van La Rose, van de Douglas. Of nee, niet La Rose, wat zeg ik? Van Kenzo, van het merk. Nee. Ja. Maar goed, en is die dus het wordt Metoxy op? Ja, het was in de verlenging was het Metoxycinnamate. Dus wel een heel lang stuk. En dat is nu afgekort Metoxy. Ja, grappig. Ja, ik zou die helemaal zitten op zo'n en dan een soort Eureka-gevoel. Wauw. This is my band name. Oh, prachtig. Ja. Van via parfum en Metoxy komen we bij die volgende plaat uit eigenlijk. Sylvie Kruis. Ja. Trek ik het maar even uit, met het nummer Walk Walk. Wat maakt het tussen Sylvie zo bijzonder? Ja, wat ik er zo bijzonder aan vind is dat ik eerst... toen ik het voor het eerst hoorde, had ik zoiets van... dit is wel ook heel vergelijkbaar met Lana Del Rey bijvoorbeeld. Maar hoe vaker ik er naar luisterde, dat ik toch wel echt meer ging ontdekken van... dit is wel deze unieke sound en dit. En ik vind het gewoon het nummer wat we zo gaan draaien... ik vind het gewoon heel mooi en heel luchtig ook. Dus mooie stem. Walk Walk van Sylvie Kruis. Komt uit België bij. En als het nog zo'n tijd hast in de fiets zit een mooi nummer. Vooral op YouTube even naar de clip is best grappig. En wanneer kan
pakt ze haar rol helemaal, mooi omgekleed. En aan de andere kant had ze de complete hoenenroedel erbij uitnoegen. Die worden als credit onuiteindelijk nog bedankt trouwens. Dat is wel een mooi verhaal. Ja, dit is iets springeriger dan Lana Del Rey, maar het zit wel wat in die hoeken, hè? Ja, klopt. Ja, zeker. Ben er een protemeesken die een beetje dat genre van Lana Del Rey, want het is een hartstikke genre op zich wordt, hè? Ja. Ben er een prote die dat volg je, of die een beetje in die sfeer muziek maakt? Sasto ook dorst? Ja, dat zeker. En ik weet niet of het aan mij ligt, hoor, maar ik vind dat tegenwoordig het ook wel steeds meer wordt gemaakt. Als ik bijvoorbeeld ook aan de Nederlandse muziek even denk, zoals S10. Dat zou ik daar ook wel onder... Ja, is de S10 wel aardig in de buurt komt ervan? Ja, zeker. Ja. Ja, ze heeft wel natuurlijk ook andere... of hoe zeg je dat? Ze varieert ook wel een beetje qua met genres in haar eigen muziek. Maar ze heeft ook wel echt nummers tussen zitten dat ik echt... Ja, dat hier ook wel onder vind vallen. Ja. Doe maar eens muziek, we draaien straks ook nog weer. Wat best wel wat in die hoeken zit. Hoe is dat ontstaan eigenlijk? Hoe dat is ontstaan? Gewoon uit thuis, zolderkamer bij wijze van spreken. Ben je het zelf aan de gang? Of als je op een gegeven moment wat jet, dan denk je, hey, daar moet het wat op liedje. Hoe is dat ontwikkelen? Ja, ik had... Nou ja, sowieso deze soort sound vind ik gewoon echt super mooi. En, Waarom? Kun je dat uitlezen? ja, het is... ja, hoe zou ik dat uitleggen? Ja, dat weet ik even niet zo goed. Het is gewoon zo... ja, ik weet niet, het spreekt me gewoon heel erg aan of zo. Bepaald sfeerke. Ja, klopt. En ik vind het ook heel mooi en leuk om een sfeer neer te zetten, zeg maar. Met mijn eigen muziek. En ik vind het ook heel mooi om dat dus ook in andere artiesten terug te horen. Dat zij dat nou ja, ook zo'n sfeer neerzetten, zeg Ja. maar. Want we draaien eigenlijk bijvoorbeeld wat van Lana Del Rey. Dat is wel een beetje de... De koningin. Ja, op een god. Ja, dat klinkt als een sfeer. Maar die hing er wel een beetje boven, heb ik het idee, of net? Of shock dat verkeerd? Nee, dat vind ik ook wel. Ja. En best in het verlengde daarvan net bang dat ze te volle met zo'n artiest vergeleken, wist? Of maakt die dat net zo vol uit? Nee, dat maakt mij niet echt heel veel uit. Nee, ik heb wel altijd zoiets van... ik vind haar echt heel tof. En nou ja, dit soort muziek natuurlijk sowieso. Maar ik zou nooit zeg maar echt 1 op 1 willen kopiëren of zo. Nee, dat wordt in eigen Ja. vingerafdrukker op zich. Ja, precies. Ja, maar ja, het genre spreekt me gewoon heel erg aan. En de muziek, ja. En Lana Del Rey, had ze live zongen ooit? Ja, zeker. Ik zou ook nog een tweede keer naar haar toe gaan. Maar dat was helaas... had ze toen afgezegd. Maar ja, ik ben 1 keer heen geweest. Wat is dat voor belevenis? Wat voor concerten binnen dat? Is dat heel sfeervol? Of is het ook wel een beetje een concertsfeer van handjes in de lucht en we maken er een feestje van? Nou, dat denk ik niet helemaal. Het is heel sfeervol en ook, ik vond het ook heel emotioneel. En het is ook wel, nou ja, als ik om me heen keek, kreeg ik wel echt een beetje een soort van hippie gevoel. Ook wel bijna een beetje, hoe er werd gedanst ook. Ja, dat was gewoon te gek. Dat was echt tof. Kies niet soort publiek zitten, want ik denk dat er net zo volle jongens zoals mij 50 plus met een spijkerjekje iets in komen staan, hè, denk ik. Nou, Of misschien juist wel. Nou, ja, dat waren wel echt verschillende soorten mensen. Ik had niet echt het idee van, oh, dit is echt, ja... Alleen maar jongeren of alleen maar Nee. breed publiek. Ja, zeker. Ja. Ik vond het ook wel heel erg cool, want ik weet dat ze nog aan het begin van het concert nog zei van... Ja, bedankt dat jullie er allemaal zijn en dat het helemaal vol is. Want zoveel reclame hebben we er niet voor gemaakt, zeg maar. Dus dat vond ik ook wel heel cool. Bij wie het? In België. Ik weet het zo uit mijn hoofd even niet meer. Maar daar gaat aardig van reizen gemaakt. Ja, Echt in best verdienen dus. Ja, zeker. Maar dat was het helemaal waard. Best fan? Of is dat wat te vier? Nee, ik zou wel echt mezelf een fan noemen, ja. Dat sowieso. Maar ik wel echt heel erg in de zin van dat ik haar
muziek gewoon heel erg waardeer. Ik zou nooit niet zo van haar persoonlijk of zo. Dat, nou ja, ik bedoel, ik ken haar natuurlijk niet. Nee, maar- Dus Maar ik kan me voorstellen dat ze in een dolle bui... dat ze eens een keer een mail stuurt van... hey, dit ga ik maken, luister eens naar mijn muziek op Spotify. Of oh, dat ga ik zo. je zin hoor. Nee, zo ben ik. Dan Nee. hoop je dat ze de reactie weer krijgt. Ja, zo ja. Nee, dat niet. Nee. Hoe zou ontmoeten willen? Ja, deels wel en deels niet. Ik denk, ja, ook omdat je hebt zo'n soort van beeld van iemand of zo. Dan ben ik ook wel deels een beetje bang van, nee, straks. Ja, precies. Ja, dat kan ik kapot maken worden. Hè? Ja, precies. Ja. Dus ja, maar het lijkt me natuurlijk echt heel cool. Wie heel emotioneel zei het. Waarom? Ja, het is... nou, ik weet nog wel aan het begin van het concert... toen ze het eerste nummer ging zingen... dat was 13 Beaches. Nou, ik moest meteen huilen. Dat zou ik eerlijk vertellen. Omdat dat ze het heel wat herkend of zo? Of? Ja, ik heb wel eens vaak over nagedacht van... goh, wat is dat dan? Ja, inderdaad, van hoe zit dat? Waarom vind ik haar muziek zo mooi... en waarom spreekt me zo aan? Maar ik kan er gewoon... ik kan er gewoon geen woorden aan geven. Het is gewoon zo... Dat hoort ik net altijd. Nee. Het is gewoon een gevoel dus. Ja, precies. Ja, dat zo erg klikt of zo, ja. Ja. We gaan noemen van haar draaien. Ride. Ik heb het helaas net helemaal draait. Tenminste, op YouTube is het 10 minuten. Ja, dat is de lange... Het lange verder. Ze heeft een halve film. Ja, nou, erbij, bij ja. deze verwijs ik er wel even naar. Dus als je denkt, dit is een prachtig nummer. Ik word ik eens even niet in de heel beharken. Dan staat hij dus op YouTube. Maar gewoon draaien. Ja. You can be my full-time baby. Elizabeth Woolridge Grant. Oftewel Lana Del Rey. En we draaien het in deze alleen van Noorderwien. En onder leiding van de vraag van mijn gast van Joert. Want die vindt dit prachtige muziek. Het maakt er zelf ook een beetje in deze sfeer. En dan ga ik het namelijk ook Metoxy, Femke. Piekenvel, bij zo'n noemer is dit? Ja, zeker. Ja, echt wel. Dat is, ik zou het ook echt wel mijn levenslied willen noemen. Ja, hè? Ja, zeker. Oké. Ja, ik vind het echt een heel mooi nummer. Ja. En puur ik daar op gevoel? Of kist daar echt nog een vinger op lezen? Ik denk van, nou, dat spreekt me daarom aan. Ja, nou ja, sowieso het gevoel. En ik weet niet, het nummer... voor mij geeft het heel veel rust. En beschrijft het heel veel vrijheid of zo. Echt zo'n heel vrij gevoel. En ja, nog veel meer. Maar dat kan ik zo even geen woorden aan geven. Wat bedoelt hij zelf in de muziek? Juist dit soort muziek, is dit inspirerend? Er zet ze Lana Del Rey daar juist om direct in verder te gaan? Of? Ja, ja, zeker. Dat vind ik wel. Ik vind het ook gewoon heel mooi, zeg maar, om muziek die ik zelf maak, om nou ja, daar ook gewoon over, ja, hoe zeg je dat? Bijvoorbeeld emoties of dat soort dingen te bespreken of zo. Want in muziek heb ik het gevoel dat dat gewoon... Nou, natuurlijk in het echt kant ook wel. Maar in muziek kan dat gewoon of zo. Dat is gewoon echt helemaal vrij. Wat je maar wil zeggen, bij wijze van... Ja, natuurlijk zou ik het niet adviseren als je iets wil uitbrengen... om heel expliciet te zijn of zo. Maar ja, dat drijft mij ook wel, zeg Dat is ook, maar. ja, dat is dus Ja. een drijfveer ook voor mij. Om een soort emotie erin. Ja, zeker. Dus ik gewoon pre dat in pop, of in de muziek die is mooi vindt of zelf maakt, ik die emotie waarom te vinden is, waarom te jaren of net. Zodat ik dat zelf terug kan Dat is het horen. belangrijk. Ja, zeker. Dat vind ik wel heel, heel belangrijk. Ook om dat zelf in mijn eigen muziek te creëren. En over te brengen ook. Ja. Want hoe werkt het eigenlijk? Thuis had je al even verteld, begint meer de nummers te schreeuwen. Soms tekst, soms melodieën, heb ik het idee of net? Of begint het toch wel meestal met de muziek zelf? Nee, het begint meestal wel bij de muziek zelf, ja. Ja. En ik vind het ook wel eens leuk om te variëren natuurlijk. Door het onjuist om te draaien. Zo werk ik ook wel. En dat houdt me ook wel scherp of zo. Maar het begint meestal wel met de muziek. Ja. En dan haast dat en wat doorstaan? Want toen zei je dat produceren, dat moet nog maar even niet. Nee. Best er wel met dwaan om dat te leren? Ja, zeker. En
ik vind het ook interessant. Wel heel ingewikkeld. Maar dat lijkt me wel heel tof om te leren ook. En ingewikkeld vooral de techniek. Ja, ja. Is maar, hè? Ja, klopt. Ja. En het is heel veel... heel veel uitzoeken ook of zo. Ik weet niet zo goed hoe ik het uitleggen, maar... Nou ja, met software is een heel eind komen. Maar het is wel weten hoe het werkt. Ja, precies. En wat doet en ja, waar je dat dan weer voor kan gebruiken. En ja, dat is volgens mij ook echt wel eindeloos. Maar heeft er wel een uitsprutsen idee hoe het klinken moet uiteindelijk? Ja, dat wel. En had je dan een concreet voorbeeld? Dat denk samen dat klinken of had je dat in de holle? Is er een plaat luisteren? En denk ik, dit is... Ja. Samen mijn plaat ik luisteren, of had ik je maar. Hoe werkt het dat bij die? Ik heb dat wel met beide, inderdaad. Ik hoor het wel, zeg maar, een soort van in mijn hoofd. En om het over te brengen naar iemand anders, dat is ook altijd wel weer een kunst. Dus dan gebruik ik inderdaad vaak voorbeeldmuziek van, goh, dit stuk hier. Of deze sfeer. Met dit of dat, zeg maar zo. Ook wel combinaties en zo. Maar had je een vaste producer, als je mee werkt? Ja, klopt. Ja. Waar je dat? Dat is Abel de Gefte van Cloudmind. Ja. En hoe komt het dan binnen? Met een idee of had je dan al een demootje opname? Beide. Ik vind het zelf wel fijn inderdaad om demo's te maken. Om ook echt al een begin, een fundering eigenlijk, die ik dan heb neergelegd door te geven. En dat is al, Safir dat er al een couplet en een refrein en een tussenstuk en een solo bij wijze van spreken niet zit? Ja. Safir geeft dat dus dan al? Ja, zeker. Meestal wel, ja. Klopt. En ja. dan is de Abel daar. Ja. Dan... Geweldige producer, trouwens, Snabbel, dat is mijn werk. Ja, nou, hij maakt het heel mooie dingen. Ja, ja. Hij is heel botuus in dat elektronisch, hè? Ja, klopt. Maar toch, ik weet niet. Ik vind, wat ik heel tof vind aan Abel is dat hij ook heel erg veel ervaring heeft met gewoon, sowieso met muziek. En ook wel met verschillende genres. Juist omdat hij heel veel, daar met andere mensen ook mee heeft gewerkt en dat soort dingen. En dat hij toch, bijvoorbeeld, dat hij wel gewoon neerzet wat ik mooi vind bijvoorbeeld en heel graag wil horen, zeg maar zo. Het maakproces, daar hebben we een discussie over? Of hoe gaat dat? Dat hele creatieve proces? Discussie wel in de zin van soms dat hij wel gewoon advies geeft, zeg maar. Van, goh, dit zo. Of dat hij en natuurlijk ook wel zijn eigen draai er ook een beetje aan geeft, zeg maar. En dat vind ik ook wel fijn dat hij ook gewoon feedback geeft en daar ook gewoon eerlijk in is. Dat is echt super chill. Want dat heb ik veel liever dan dat er iets uiteindelijk komt, zeg maar, wat gewoon niet mooi is, om het zo even te zeggen. Ja. Want hoe perfectionistisch bent u? Ja, best wel perfectionistisch. Is een noemer wel eens clear bij die? Of met Abel op een gegeven moment is het nou is het klaar. mevrouw Kuiper, ik vind het wel prima zo. Nee, dat valt wel mee hoor. Ja. Ik herken het ook van mezelf. En ik heb zelf ook zoiets van, weet je, er kan altijd wel iets anders of beter. Maar op een gegeven moment moet het ook gewoon af zijn. En er niet meer aan zitten, zeg maar zo. Maar dat lukt maar met moeite dan? Of valt dat best aan? Nou, de ene keer lukt het me beter dan de andere keer. Soms heb ik echt zoiets van nee. En dan moet ik echt even afstand nemen, zeg maar. Dan luister ik bijvoorbeeld te veel het nummer opnieuw of zo. En dan ga ik ook echt heel erg op de kleine details letten. En op zich is dat ook heel goed natuurlijk. Dat is ook belangrijk. Maar het is ook wel belangrijk om dat ook weer niet te veel te doen. Ja. Ken je net heel goed, maar kan je nog een beetje mij maken? Het komt heel relaxed hoor. Oh. Van lekker muziek, mensen bij show wel. Ik ben net heel makkelijk, maar doe plaats wel de muziek in een maatschappij die heel erg prestatiegericht is, zinwurig. Hè? Ja. Viel je druk in dat opzicht? Ben je daar bang voor of juist net? Ik zit nu nog in een opleidingssfeer, alles is in opbouw. Nu is het allemaal nog leuk en aardig. Maar als ik straks de sprong meidje wil,
Was het professioneel muzikant? Ja, zeker. Ja, zit ik net op academie, maar moet hij net opdringen. Nee. Maar veel drugs. Ja, ik kom straks in die grote boze wereld. En dat is natuurlijk nou bij die ene skonk wel in, denk ik. Maar straks maar ik echt aan de bak of zo. Hoe jost u dat? Ja, die Is je druk... er mee bezig of net? Ja, soms wel. Maar ik probeer niet te veel... aan te denken is ook niet helemaal goed omschrijven volgens mij. Ik denk niet aan, maar meer gewoon zo van... Ja, ik probeer het me niet tegen te laten houden of zo. Van met hoe ik bezig ben met muziek. En dat ik niet een soort van... dingen ga pushen of zo. Ik moet meer nummers hebben. Dat moet snel en veel of zo. Ik wil wel echt gewoon blijven maken wat ik mooi vind. En dat het ook kwalitatief wel goed is, om het zo te zeggen. Maar die drang of dwang misschien wel, vanuit de maatschappij, om te presteren, dat viel dus nog net zo. Je bent hartstikke jong, maar ik kan me voorstellen dat je een soort keuzestress had van ja, wat wil ik nou eigenlijk? En ben je bang dat het misleert of ben je er helemaal gewoon net mee bezig? Ja, tuurlijk, die angst heb ik zeker wel hoor. Ja, ik zit nu bijvoorbeeld in mijn afstudeerjaar. Nou ja, het komt straks dichterbij. Ja. Dit hier, dan denk ik dat het wel eens in de spiegel zit, maar zo van ja, wat wil ik eigenlijk of net? Of? Ja, zeker. Sowieso, voordat ik aan dit jaar begon, had ik al zoiets van, het is nog een jaar. En daarna, zeg maar zo, daar heb ik ook al over nagedacht. En ben ik nog steeds wel mee bezig hoor. Van, wat ga ik daarna eigenlijk doen? Dus daar ben ik nog niet helemaal over uit. Maar ja, die druk voel ik zeker wel hoor. Maar ik probeer me er niet te veel van aan te trekken, zeg maar. Of wat ik heel logisch vind, ik stiekem zoiets van, ik kan nog wel lekker een uur studentenleven. Ja, heb ik ook al gedacht. Ik kan nog een beetje in mijn bubbel hing in blue en dan shop wel eens verder. Ja, heb ik ook al gedacht hoor. En dan zou ik het wel in een vorm van een vervolgopleiding willen doen. Als ik dat... Iets van conservatorium of heel wat? Ja, bijvoorbeeld. Dat lijkt me echt wel te gek, ja. Ja, klopt. Maar dat presteren, matten, dat viel gelukkig net zo bot. Dus, ja. Nou, ik kom als jonge mensen in die dat wel als een soort stress ervaren. Zeg, Ja hoor, zeker. Dan kan nou mat ik aan. Ik mat een baan en ik mat dit, ik mat presteren, ik mat succes aan. En... Ja, nee, zeker. Dat is ook zeker aanwezig. Ja, en dat heb ik zelf ook ervaren inderdaad. Maar wat ik net zei, is zo van nee, ik ga me niet daardoor tegen laten houden of zo. Nee, ik denk graag net. Nee, want wij willen graag jonge talenten leuke muziek gaan. Maar ik kan me voorstellen als jong mens, dus daar wordt zien oorringst. En ik die leeftijdsgenomen bij de academie. Had je het gevoel dat daar een protte van dat soort stress zit bij de meesten of juist niet? Ja, dat sowieso wel. En ik denk misschien dat het in de muziek ook wel nog even wat extra's is of zo. Want de knoert harde wereld. Ja. En er zijn maar weinigen die uiteindelijk opbrekken natuurlijk. Ja, klopt. Dus dat die druk zit er zeker denk ik ook wel bij de andere mensen. Ja. En het is ook wel in de cultuursector soms... is dat nou helemaal gewoon lastig soms? Om, en dan het trajeren is bepaald niet goed gegaan vanwege de pandemie. Nee, precies. Ja. Dus dat speelt ook zeker nog wel mee. Ja. Had dat nog een heel grote invloed op die opleiding zelf hoor? Dus een proto thuis dwaan moest of online? Ja, online inderdaad. En dat was wel... Ja, dat was gewoon echt niet leuk. Dit zwier? Ja, het was wel zwaar in de zin van... Dat gewoon... ik een heel... en met mij natuurlijk heel veel andere mensen, maar... Dat ik een heel stuk wel van mijn opleiding... Nou ja, ik heb het online gedaan, maar ja, het is een kunstacademie. Ja, om een kunstacademie online te volgen, dat is gewoon... Ja, je wil eruit, zeg maar. Je wil ervaringen opdoen en dingen Real leren. life. Ja, precies. En dat leer je door te doen, zeg maar. Ja, dat... En net via internet? Nee, precies. Dus ik vind wel dat ze het wel redelijk... Ja, wel goed hebben mee omgegaan, zeg maar. Bij mij op de academie. Maar Maar dat is de betrekkelijke kant van internet en de smartphones en de apps en de social media. Is er meer achterkant dat een hele iets betrekkelijks had? Dat het echte leven met echte mensen, met echte emoties lieke belangrijk is? Of misschien wel belangrijker? Ik ben van een andere generatie. Ja. En alles in de 20 is voor mij... Je bent echt met
internet opgroeit. Maar het is niet alles dus. Nee, zeker niet. Ik denk echt dat internet en social media wel... het is heel mooi dat het er is natuurlijk. Hè? Maar het is ook belangrijk inderdaad om wel in de echte wereld te leven. En zeg maar zo... wat ik net al een beetje zei, van ervaringen op te doen. En echt, leven. Het echte leven. Het echte leven, ja. Ja, prachtig wel. Wat zit er op stapel? Best je aan het oorstuderen? Wat voor opdrachten krijg je dan? Bist je een academie? Vroeger op de HBO-opleiding, bij ooropleiding, moest je al in een scriptie schreeuwen. En dan de helft of vergeet dat. Dus die moesten dan het zien en je letter nog zijn hun HBO-papier hellen. Wat is bij de academie het oorstuderen? Bij ons is het afstuderen, het is opgedeeld in stukken, zeg maar. In het eerste gedeelte is het onderzoek doen. En ik moet me nu bijvoorbeeld bezighouden met een essay schrijven. En uiteindelijk is het vanuit dat onderzoek, zeg maar, een afstudeerperformance. Ja. Best nog wel even druk dus. Ja. Wist al, was het waantjes met het oorstudeerproject, het optreden? Is het een heel concert doen? Of, ik heb wel echt dromen en ideeën. Ik heb, want voor mijn onderzoek doe ik onderzoek, zeg maar, wat voor rol muziek speelt bij mensen met een psychische kwetsbaarheid. En het lijkt mij echt te gek om bij mijn afstuderen dus een show ook te geven en ook ruimte te geven aan mensen die worstelen met een psychische kwetsbaarheid. Zodat zij kunnen laten zien wat zij bijvoorbeeld maken. Dat lijkt me echt heel erg tof. En verder moet ik het nog wel uitwerken hoor. Ik heb het niet helemaal... de simmer is kijk voorbij. Ja, precies. Maar dat lijkt me gewoon... Ik heb wel ideeën en dat lijkt me echt heel erg cool. Ja. Ik ben heel benieuwd. Goed. De EP is lang en breed clear. Stipt wel op Spotify. Qua muziek, de beste begreep ik altijd wel ons schreeuwen nog. Maar komt er weer iets concreets? Ik voor die uit komende tijd of net? Concreet? Ja, ik heb... Zijn er releases in de agenda? Of? Dat nog niet. Nee, maar wel dat ik binnenkort wel weer ga opnemen. En dat. En in het ramp van de EP best u in november ik de gast bij ons op televisie in Noorderwien. Maar we even zien hoe het kwaliteit komt. Maar dan in ieder geval Kim haar live op televisie zien. Met Toxie, oftewel Femke Kuiper. Leuk dus te wees. Welkom. Eigenlijk voor de volgende keer wat mij betreft. Want Blue vooral mooie nummers meidje. Dankjewel. Dat vinden wij helemaal leuk. Ik draai nog hier een nummer van mij. Lies. Vind ik zelf een bijzonder mooi nummer. Ik denk voor mij dat dit voor mij wel een bijzonder nummer, hè, denk ik. Ja, zeker. Lies is voor mij ook wel een krachtig nummer of zo. Echt wel een statement. De essentie van het nummer is voornamelijk wanneer iemand bijvoorbeeld zich beter voelt door jou naar beneden te drukken, om het zo maar te zeggen. En daar los van komen, zeg maar echt in je eigen kracht staan, om het zo even te zeggen. Ja, voor jezelf opkomen. Dat is wel een belangrijk nummer voor mij. Ja. Ja, cool. To make me feel scared.